Brigitte, mogen we je feliciteren met je nieuwe single. Had je het verwacht toen je eigenlijk eind vorig jaar weer alles op de rit gooide? Nou ja, nee, je hoopt het alleen maar natuurlijk. Je wil het wel verwachten, maar dat kan helaas niet. Maar ja, ik hoopte wel, omdat René Schuurmans natuurlijk aan ons team is toegevoegd, hoopte ik dat dat ook wat zou brengen. En gelukkig heeft het me ook wat gebracht. Ja, want de nieuwe single, hoe heet die ook alweer? Altijd laat. Hij is overal paradeplaten, schijf van de week, oranje kroon. Ja, het is echt, ik ben echt zo blij dat hij zo ontvangen is. René Schuurmans die heeft ook Altijd laat geschreven samen met Piet van Schoten. En die vroeg mij van, hey Brieteke, wil jij dan misschien ook in mijn clip spelen? En toen zei ik natuurlijk ja. Het was een samenloop van omstandigheden, maar ja, het is ook een beetje extra exposure natuurlijk. En ja, René is inmiddels ook wel een vriend geworden. Dus ik vond het wel een ontzettende eer dat ik van zijn vrouw voor één keer zijn vrouw mocht spelen. Als we nu terugblikken op afgelopen jaar, wat was voor jou nou persoonlijk het hoogtepunt? Nou, ik denk dat wel een van de hoogtepunten was 2 weken geleden dat Altijd laat zo verschrikkelijk snel aansloeg. Dat is wel bijzonder. En Verslaafd aan jou heeft het ook heel goed gedaan, de vorige single. Maar dat was denk ik wel een van de hoogtepunten. Nou ja, ik sta dan regelmatig te springen in mijn keuken met mijn telefoon aan mijn oor. Want mijn plugger Nel van Olm, die belt dan de dingetjes door. Het ging zo goed in die eerste week dat zij mij constant belde en zeiden: Brietje, je bent daar ook paradeplaat. En dus dat is onwijs leuk, want je werkt heel hard. En je denkt ook van welke richting moet het op. En dan ben je ook met je team natuurlijk over aan het praten. Je zingt heel veel stukken in, er vallen wat stukjes af, want ik ben ook met een album bezig. Ja, en dan is het wel heel fijn als je harde werkt, dat je fans, de mensen die mijn muziek kopen, ook gewoon mijn plaat kopen. Want daar gaat het natuurlijk om. En dat die het leuk vinden om het te draaien.